Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. For every bummer a high to the final so the yin yang honey eat it, eat it, hey, eat your pie before you die. Pump it in, pump it out, bit up and down, bit in, pump it out and up and down, pump it in, down and out and up and in and up and down and out and in. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Hier werd vanuit het Omroep Friesland Café met een bijzonder verhaal, een bijzondere schreeuwer en een bijzonder levensverhaal van, in dit geval Meijer ten Zijthof. Hij is verantwoordelijk voor een prachtig mooie publicatie met als titel Street. Je zou zeggen dat het om Herman Brood en zijn bepaalde periode in de jaren 70, maar het is uiteindelijk ook een mooi document worden van al die mensen die het in die periode, wat met Herman Brood hier, maar ik in de muziek zie het. Dit is al eens samen in een prachtig boek en ik ga Meijer Joort de gast. Mooi dat je best welkom. Ja, dank je. Hoe is het? Ja, behoorlijk. Behoorlijk. Beetje moe van de drukte. Want er is veel gebeurd in 1,5 maand. Maar de euforie is goed. Ja. Ja, het boek is uit. Is presenteren. En sindsdien zit hij in leven, ja, daarvoor denk ik ook al, in teken van dit prachtige document, of net? Ja, ik ben echt weer teruggegaan in de jaren 70 en ik hang er nog steeds wat in mijn hoofd. Dat vind je blur? Ja, ik moet straks weer eens even op aarde komen, maar dat komt wel. Dat komt wel. Waar is het druk mee? De promotie en interviews en dat soort zaken? Ja, je kunt het niet zo duidelijk in delen zetten. Ik was al druk met het schrijven van het boek. Want ik heb het boek in een jaar tijd geschreven. Ik bedoel, in september 2021 deed ik mijn eerste interview. En september dit jaar ronden we het af en kon het naar de vormgever. Ja, en dan het vormgeversproces is ook stress. En dan komt alles goed. En het eigen beheren, uitgeven van zo'n boek, dat kost gewoon een prot energie. Toch zit er een heel soort mooi verhaal in. Want officieel is het Get to Street, het album van Herman Brood en die periode van zijn carrière. Ik had lezen en ik lees het vooral als een soort biografie van al je verschillende mensen over de jaren 70 en 80. Wie dat ik een beetje die insteek of niet? Ja, helemaal. Ja, dan heeft het dus gewerkt. Dat was ook de bedoeling. De bedoeling was ook om die mensen een gezicht te geven. Die in die jaren met Brood in Groningen. En een beetje speling zit er wel in hoor. Vanuit Assen tot aan dat hij vanuit het Prinsentuinconcert uiteindelijk in Amsterdam terecht kwam. Maar het was de bedoeling om die mensen die in die tijd met hem optrokken. En hem dus ook wel ondersteunen. Want Brood kon dat nooit alleen. Die heeft al die mensen nodig om die nu eens in het licht te zetten. En ik wil dus weten van, leven die mensen nog? En hoe is hun leven verlopen? En wat voor avonturen hebben ze beleefd met Herman Brood? Nou, en uit jouw reactie, maar ook uit de reactie van de lezers tot nu toe blijkt dat dat dus wel geslaagd is. Want juist die persoonlijke verhalen, die doen het hem. En Herman loopt daar dan als een rode draad doorheen. Maar het is geen typisch Herman Brood boek. Nee, in dat opzicht wel net biografisch eigenlijk, hè? Precies. Want er staan een paar interviews met Friese muzikanten in. Ik neem bijvoorbeeld een Gilbert Terpstra, drummer. Maar die vertelt vervolgens ook het verhaal hoe Kobus en hoe hij lid werd van de fanclub. En Ja. Dus het is ook een beeld van een tijdperk, hè? Klopt. En nou, je noemt Gilbert Terpstra, maar zo zijn er wel meer in het boek die dus ook door Herman zijn geïnspireerd. Als je het verhaal van Gilbert neemt met zijn vriendenclub, de mannen zijn nagenoeg allemaal in de muziek terechtgekomen. En geven ook aan van Herman Brood heeft ons toen behoorlijke injectie gegeven om daar ook in verder te gaan, om dat te gaan doen. En dat is met andere muzikanten die erin staan, is dat ook zo. Dus tijdsbeeld. Maar eerst even vertellen hoe het zit met die namen. Want
ik had toen Meijer ten Zijthof, maar ik lees ook ergens een Pieter ten Zijthof. Hoe zit dat eigenlijk? Oh jee. Waar bist u? Heb je nog even? Waar bist u? Nou, beide. Nou, dan gaan we even terug, maar dan stappen we even van street af. Want ik heb dus eerder een boek geschreven. Dat was mijn autobiografie, want ik heb een behoorlijk turbulent leven achter de rug. Ik ben geadopteerd. Mijn vader was onbekend. Ongehuwde moeder in een tehuis. Die noemde mij Pieter. Later ben ik geadopteerd door de familie ten Zijthof. En daardoor werd ik dus Pieter ten Zijthof. Die naam heb ik heel lang gehad. Tot het moment op mijn 36e. Toen ben ik een speurtocht begonnen naar mijn biologische vader. En die heb ik gevonden. Na veel, ja, dus een beetje een soort detective werk. En we hebben een DNA-test gedaan. En dat was in die tijd nog vrij uniek. Ook hartstikke duur. En toen bleek de bewuste man die ik gevonden had, bleek dus mijn vader te zijn. En die bleek uit een Joodse familie te komen. Met een hele geschiedenis in de Tweede Wereldoorlog. Amsterdamse Joden. En mijn grootvader leefde nog op dat moment. En die heet Meijer Louis Groen. En toen zat ik een beetje van, goh, ik vond dat was een hele ervaring. Want er kwam een heel stuk Tweede Wereldoorlog geschiedenis. Hè. Mijn opa die heeft 6 kampen doorlopen en dat overleefd. Maar zijn broertje is bijvoorbeeld in Sobibor terechtgekomen. En mijn overgrootmoeder ook. En toen kreeg ik zo'n gevoel van, ik wil iets van die familie, wil ik in mijn naam terugvinden. Want ja, de naam Pieter is mij zo snel gegeven. Daar zat ook helemaal geen gevoel bij of een familiebanden of zo. Terzijde is mijn adoptienaam. En ja, ik had echt zoiets van, ik wil mijn roots ergens terugvinden. Dus toen heb ik een voornaam aanvulling aangevraagd. Dat moet dan via de koningin was dat toen nog, geloof ik. Ja, via de koningin. En toen heb ik Meijer Louis bij mijn voornaam laten zetten. En toen heette ik dus vanaf dat moment Pieter Meijer Louis ten Zijthof. Enkele jaren later bleek dat voor mij nog niet genoeg te zijn. Want mensen bleven mij Pieter noemen. En ik wilde nou juist die Meijer Louis naar voren brengen. Zo van, goh, Meijer is een oude Joodse voornaam. Voor de Tweede Wereldoorlog leefden er heel veel mensen die de naam Meijer voerden. Die zijn allemaal vergast. Dus ik dacht van, als ik nou mijn voornaam verander, dus in die 3 voornamen Meijer naar voren haal als roepnaam, dan eer ik in ieder geval die naam en dan komt mijn Joodse roots nog meer naar voren. Nou, dat heb ik op een gegeven moment besloten. Ik denk dat dat 4 jaar terug is geweest ongeveer. En langzaamaan beginnen mensen er wat aan te wennen, maar er zijn er nog genoeg die noemen me Pieter. Nog steeds. Bij beide slaas ballon. Want er in een Tuurlijk, ja. Meijer, dan draait in beide gevallen een ballon dus. Geen probleem. Toen had je een heidvoeng. Ja. En die mem dan? Mijn moeder die heb ik al vanaf mijn 12e, toen mijn adoptiemoeder mij in contact bracht met haar, heb ik die teruggevonden, zeg maar. Die is eigenlijk nog nooit weg geweest. Daar heb ik mondjesmaat door de jaren heen contact mee gehad, maar ja, het was toch een hele andere cultuur. Tot de afgelopen jaren, toen ze dus dementerende werd en in het huis kwam, toen is het contact wat nauwer geworden. Toen kreeg ik ook zelf ineens de behoefte om haar vaker te bezoeken. Want ik had toch altijd wel nood aan de liefde, zeg maar. De moederliefde die ik wel gemist heb. Ik ben als baby natuurlijk al bij de familie te Zijthof terechtgekomen. En toen is ons contact wel wat nauwer geworden. Maar mijn moeder die is inmiddels 3 jaar overleden. Mijn biologische vader die heeft mij in contact gebracht met allemaal familie. Is 1 keer naar Leeuwarden geweest om mijn kinderen te zien. Maar daarna is het contact verbroken door hem. Hij leeft nog wel, dat weet ik. Maar hij wil geen contact. En dat vind ik wel bitter. Ik had ooit mezelf voorgenomen, als ik hem vind, is dat voldoende. Dan weet ik wie mijn biologische vader is. Maar als je dan 1 keer diegene hebt gevonden en mij kennende, dan moet ik weer een stap verder. En dan wil ik toch ook wel een contact opbouwen. Maar dat zit er dus niet in. Helaas.
Wof belangrijk voor die verhaal dus. Want je bent heel bewust dus op zoek naar die eigen geschiedenis dus. Ja. Ik heb sowieso wel iets met geschiedenis. Ik ben niet zo van alleen maar vooruitkijken. Ik verdiep me heel graag in de geschiedenis van heel veel dingen. Ik vind het hele interessante materie. En geschiedenis, zeker persoonlijke geschiedenis, maakt ook voor een deel wie je nu bent. Hè? Je bent gevormd. Dus, bij mij is het soms zo sterk dat ik moet uitkijken dat ik er niet in blijf hangen. Zo, dat noemde ik net aan het begin, op aarde blijven. Weet je wel? Ja, maar dan zit je in de 60, begin je toch een beetje te mijmeren in. Hè? Ja, precies. Rondkomst er net hoor. Ja. Het boek waar toe hier is Alles is Nu. Is Street, het boek waar wij, als wie het weinig nog even op trop praten beginnen. Een logische aanvulling op dat verhaal. Du hast blijkbaar die individuele verhaal op schroeven wonen in Alles is Nu. En in dit boek wordt echt die omjouwing beschreven. Hè? Grijns, Friesland, rock'n'roll, die jeugd eigenlijk. Hè? Klopt. In Alles is Nu, er komt 1 hoofdstuk in voor. Heb ik daaraan gewijd aan het moment waarop ik naar het internaat in Ter Apel word gestuurd. Heel belangrijk voor die levenwest, hè? Ja, zeker. In vele opzichten. Hier in Leeuwarden lukte het niet meer. Ik zat op MAVO Nijlon. Nee, toen zat ik nog op MAVO Willem Frederik. En ik was meer op straat, dan dat ik leerde. En thuis ging het ook niet helemaal denderend. En ja, toen had mijn moeder besloten dat ik maar naar een internaat moest. En dat is een pleegmem. Adoptiemoeder. Nee, dat mag je niet pleegmoeder noemen. Hè? Geen pleegmem. Ja, en toen moest ik naar een internaat in Ter Apel na de zomervakantie. En ik vond dat doodeng. Want ik ben toch eigenlijk altijd wel een beetje een angstig kind geweest. Ik denk, wat gaat er gebeuren, weet je? Ik word zomaar weggestuurd. Hoe hast je dat ervaren? Want ik lees het in het boek. En ik heb wat recensies lezen hoe die biografie is. Maar hast je dat ervaren als een soort straf of zo? Jazeker. Ja. Jazeker. Ja. Ik heb dat heel erg ervaren als van, zie je wel... Dat heb ik ook wel eens eerder gezegd in interviews. Je stuurt je eigen kind niet naar een internaat. Maar dat voelt als een dubbele afwijzing. En het geadopteerd zijn was al voor mij al een drama. Nou ja, dat dacht ik. Dat is ook de tweede keer dat het voortstuurd wordt. Ja, nogal. Symbolisch. Ja, klopt. Ja. Nou, en toen heb ik... Is dat verschrikkelijk lul geweest? Daar in Ter Apel? Nou... Dat niet. Meer verdrietig. Ik ben niet iemand die snel boos wordt. Bij mij slaat het meer naar binnen. Dan zwelg ik in zelfmedelijden. En dan ben ik blues. Vandaar mijn liefde ook met de blues en de rock. Nou ja, ik denk in die omstandigheden, op die leeftijd... Het is een angry young man worden. Dat is destructief. Hè? Ja, nou ja, als je praat over destructiviteit... dan meer naar mezelf. Niet naar buiten. Ik ben niet iemand die anderen wat aan gaat doen. Maar die zelf vooral. Maar ik heb wel toen een tijdje wat drugs gebruikt. En nachtleven. En ja, veel vriendinnetjes. Om maar liefde te vinden. Die was natuurlijk veel te hoog gegrepen. En hoe heb ik het die meisjes aan kunnen doen? Want ik verwachtte natuurlijk veel te veel. Want ja, de liefde bij mij die kwam maar niet. En dat zat meer bij mij... dan bij al die vriendinnen. Daar ben ik nou achter. Dus ja. Het verhaal in dit geval. Maar mag ik nog even terug? Ja. Mag ik nog even terug? Want je maakte een insteek in het boek Alles is Nu. Over hoe de koppeling met dit boek lag. En toen was ik aan het vertellen over dat ik 1 hoofdstuk heb gewijd aan het internaat. En dat ik op het internaat Herman Brood heb leren kennen. Toen hij nog optrad met zijn... Pre-Wild Romance, nog voordat het album Street uitgebracht werd. En dat ik toen in één keer een houvast vond in hem. Want hij maakte toen erg veel grappen en grol op het podium. Zijn muziek was stuwend en ik was meteen fan. Echt, maar ook... En toen had ik iets waar ik me aan kon ophangen. En dat ene hoofdstuk, dat als je praat over die koppeling... dan zou je kunnen zeggen van dat ene hoofdstuk, het Alles is Nu... dat heb ik nu verder uitgebouwd met het boek Street. Het was een tijd voor mij op het internaat in Ter Apel... waarin ik in Prom 15, het jongerencentrum daar... heel veel bandjes zag. Maar het miste om naar de grote stad te gaan. En om daar dat echt mee te maken.
En daar de koffer in te lopen. Of de kar. Al die kroegen en sociëteiten die hij daar had. En daar Herman echt tegen het lijf te lopen. Dat kon toen niet. Nou, waarom niet met terugwerkende kracht dat nu nog even doen? En daarom ligt dit boekje nu. Waarom hoe trop wat ik geen muziek draaien? Want ik vreeg me af van... we gaan wat van de New Adventures draaien. Ook een fantastische band uit die periode. Ja, is die Tjen Coming Grace of toch ik alweer in Trapel? Nee, die ben ik later tegengekomen. Want de New Adventures die zijn ook iets later ingestapt. De Herman Brood had Street al uit. De New Adventures die zijn volgens mij, maar vergeef me als ik een fout zit, maar zo rond 1980 is die opgericht. Want de gitarist-zanger Peter Bootsman heeft eerst nog een tijd gitaar gespeeld bij Herman Brood. Een tijdje gitaar gespeeld. En later, maar ik denk dat dat 1980 was, toen heeft hij de New Adventures opgericht. En de New Adventures die traden regelmatig op in het voorprogramma van Herman Brood. Maar iets later was Street dus. Ja, zo. Ik denk rond de tijd van Spriets, misschien ietsjes later nog. Toen kwamen de New Adventures op en die gaven het eerste album uit met het nummer Come On. Ken je dat nummer? Ja, van Chuck Berry. Ja, Stones. Stones had er een hit met Horn. Precies. Ja. Nou, en toen was het los. En toen was de New Adventures, die had zijn naam gevestigd. Ja, lekker nummer. Late Late Show van de New Adventures. We draaien het nog van, ja, eigenlijk de komst van mijn gast. Meijer ten Zijthof. Hij had, mij nog een heel soort oren, meestal een prachtig boek geschreven. Dat heet Streets. Officieel heet het een roadtrip door het noorden op zoek naar Herman Brood's Wild Romance. Met de data 1976, 1978 op de cover. Het is eigenlijk een biografie van die tijd, zo neem ik het maar even. Van Meesken, levensverhaal en natuurlijk van Meijer zelf. Al door een huurste bakwerk. In een relatief lietse periode schreun dus eigenlijk. Ja. Wat weer de eerste oorleiding? Ja, dat was... Ik had je verteld dat ik op het internaat zat. En dat ik niet naar de stad Groningen mocht. Ik zat op het internaat in het dorp Trapel. Het dorp mocht je komen. Daar had je een jongerencentrum, Perron 15. Goddank dat het er was. En daar traden toen al die bandjes op. Herman Brood met zijn Wild Romance, nog 4th Street. Flavium heb ik daar gezien. Ik heb Normaal daar zien optreden. Toen maakten ze nog geen boerenrock. Toen speelden ze nog in het Engels. Vitesse. Allemaal bandjes die later zijn opgekomen van een aantal ook gewoon goed zijn doorgebroken. Maar ik mocht niet in de stad Groningen komen. En in de stad Groningen, daar zat iedereen. En daar gebeurde het. Daar werden bandjes gevormd. Daar was allemaal creativiteit. Er waren fantastische kroegen. Springtij neemden ze er ook, hè? Het springtij, dat kwam eigenlijk in de slipstream van de periode waarover het boek gaat. Herman die vertrok toen al naar Amsterdam. En toen waren er inmiddels al een aantal bandjes opgericht. White Honey is er een van, Phony and the Hardcore. En ja, die vallen allemaal onder de noemer het Groninger Springtij. Ja, zoals die letter, de Friese Bries. Ja. In Friesland hoorn hast, ze had geen eigenlijk een springtij. Kwam de Friese Bries niet na het springtij? Ja. Iets letter. Ja, klopt. Ja, en ik kreeg in één keer het idee, omdat ik zonder werk kwam te zitten, kreeg ik ineens het idee van, goh, zouden er nog veel mensen leven uit die tijd? Uit die scene? Ja, want even een hoop platte is die generatie die zo aan het omvallen, bij wijze van spreken. Hè? Het zijn allemaal 70-plussers. Ja. Voornamelijk 70-plussers, dus ik had ook haast. En drank en dat soort dingen. Net alleen verslaafd, ja, ze hebben ook het net duil zetten. Maar die generatie had aardig geleefd. En zeker in die kringen. Behoorlijk, ja. En dan kun je net altijd 100 mee worden, hè? Precies, en je leest ook in het boek verhalen van mensen die op een gegeven moment ook tijdig zijn uitgestapt, zeg ik maar. Daar staat een verhaal in van de gitarist Bernard Rijnke, die aan Groningen geproefd heeft, met Herman heeft gespeeld, met Phony and the Hardcore heeft gespeeld.
Maar die op een gegeven moment wel een keer aan de drugs heeft geroken. Maar op een gegeven moment heeft gezegd van dit ga ik niet meer doen. En uit Groningen is vertrokken. En ja, die heeft nog een hele carrière in de muziek gemaakt. En die man die leeft gezond. Peter Walrecht is ook zo iemand, de drummer van de Wild Romance. Maar ja, er zijn ook anderen die konden moeilijk van de drugs afblijven. En er zijn zelfs mensen door overleden, zeg maar, hè, door de verslaving. Het verhaal gaat ook dat Herman ook wel een aantal mensen heeft meegetrokken in zijn verslavingen. Ja. Nou ja, wie de beroemdste junk van Nederland. Ja. En hij koketteerde toen heel erg met zijn drugsgebruik en zijn seksuele uitspattingen. En dat was voor die tijd was dat natuurlijk... dat moet je maar durven, weet je wel. En er waren zaalhouders. Ik weet nog een verhaal, volgens mij zelfs hier in Friesland van een zaal... dat ouders in opstand kwamen en zeiden... die brood die willen we hier niet hebben. Niet bij onze kinderen. Nee. Nou, ik denk dat dat tegenwoordig wel wat soepeler mee om wordt gegaan, hoor. Want drugsgebruik onder de muzikanten, dat is nu... maar toen was dat heel wat, hoor. Jij bij de norm, hè, denk ik. Bij de stoere verhaal. Ja. Ik ben met hem naar zo'n zondag. Ik heb het idee dat er op een gegeven moment komt Herman Brood in de Prinsentuin met je Wild Romance. Mm-hmm. Ik heb het gevoel dat voor die een heel enorm belangrijk optreden was weer. Maar daarvoor... Hast u helemaal een keer in dat jongerencentrum, hè? In Ter Apel. Ja, klopt. Ik lees op een gegeven moment de datum ergens in 22. Daar staat echt bij wierst. Is er een soort breakpunt west in ieder van die optredens? Daar stinkt van een eye-opener? Of wie het meer de combinatie van al die optredens en dat jongerencentrum bij elkaar? Nou, ik denk dat het optreden in februari was. Ik beschrijf dat ook in het boek. Met datum erbij. In het voorjaar van 77. Dat optreden, dat was voor mij echt flashing, noem ik dat. Het nummer Pop It werd gespeeld. We draaien nog op het begin van het programma al. Ja, je weet niet wat er dan met je gebeurde. En toen had ik zoiets van, ik moet er weg uit de Rapel. Weet je wel, dat album Street, dat zat eraan te komen. En ik ben weer terug naar Leeuwarden gegaan. En ben naar Mavo Nylon gegaan hier. Heb geprobeerd het thuis, dat het zou lukken. En ik liep iedere dag bijna de deur plat bij Wobbe van Seijen. Van, is die platen nou al? Is die platen nou al? En toen daar hebben we ongeveer maart, april is die op een gegeven moment uitgekomen. En toen was ik al, ik kon hem wel. Ja, dat was jongen, wat, ik voel het nog als ik hier zit. Dan voel ik het nog. Wat een rijkdom. Ja. Echt. Alsof je een kist goud in handen had. En vervolgens, ja, toen ben ik vrij snel op kamers gaan wonen. Want thuis lukte het weer niet. Want ja, ik was inmiddels natuurlijk helemaal into brood. Hè? En dan wordt het wel lastig om thuis alles soepel te laten lopen. Toen ben ik op kamers gaan wonen in de binnenstad. En toen wist ik dat Herman zou komen optreden in de Prinsentuin in de zomer van 78. En toen heb ik affiches gemaakt. Want dat deed Varenslijn 3 niet. Die adverteerde in de krant dat ze aankwam. En ik heb affiches gemaakt op A4. Handgeschreven en getekend. En die heb ik door de printmachines gehaald ergens. Door zo'n drukmachine. En toen ben ik de hele stad Leeuwarden doorgegaan. Snackbarren en weet ik wat van. Deze moeten jullie ophangen. Deze moeten jullie ophangen. Dus toen zat eigenlijk het latere communicatie- en PR-werk wat ik heb gedaan. Dat zat er toen eigenlijk al in. Hè? Van dit ga je toch niet missen. En ja, het concert was overweldigend. Ja, maar dan ben ik eigenlijk legendarisch. Ze verwachten een per 100 mensen. Ja. In de 5.000 man in die Prinsentuin. Ja, klopt. Nou ja, het hier dezelfde maat als nou. Dus dan kun je je voorstellen hoe druk het ten westen is. Ja. En toen schetst dat echt als een moment. Ja. Dat uiteindelijk voor die heel belangrijk was is, denk ik, of net? Ja. Dat noem het het tweede moment. Ja. Waarop Herman Brood gewoon in je sloeg. En dan ben je verkocht. En ik ben vanaf het moment Prinsentuin ben ik hem ook een behoorlijke tijd, ik denk een jaar of 2 of zo, ben ik hem achterna gaan reizen in Nederland. Ik had een vriend op kamers wonen en we stapten in de trein. We zagen hem 2 keer per dag. We hebben van Hengelo tot de Randstad. Wat je eraan vond. Ik vond het ieder concert weer prachtig. Ja, een echte fan dus. Ik was een echte diehard fan. Ja. Maar meer dan dat. Wie hij? Een soort broer in die gevoel of wie het meer een heidfiguur? Dat laatste. Ja? Ja. Wat is het contact met hem? Nee, ik weet nog heel goed dat ik
Kijk, ik kleedde mij als Herman Brood. Ik had ook leren kleding aan en ik zat onder de buttons. Dit soort dingen, dit is echt ook 70s, hè, die buttons. Ja, voor de mensen die dit van de radio hier gaan een mooie button krijgen. Nou, als het door de jaren 80 gaat, het decennium van de buttons. Ja, jij is 70, 80. Ja, dit is de button van Street. Met Herman Brood op een vastzijde. Hier is een peer. Dank u wel trouwens. Hartstikke leuk om te bewaren. Maar geef verder. Ja, en... Nou ja, met mijn uitingen waren helemaal Herman Brood, zeg maar. Mijn haar zorgde ik voor dat ik dezelfde kuif had als hij had. En ja, ik was relatief jong. Zoals iedereen. Hè? We hadden het over Gilbert. We waren allemaal eigenlijk nog maar jong. Ik was 16, 17, 18. Nee, 17 nog wel was ik. En op een gegeven moment zag de bodyguard van Herman Brood, die altijd Geert Greven heet, die is inmiddels overleden, maar dat was zijn bodyguard. En die zag mij steeds bij die concerten. En op een of andere manier, ik weet niet hoe dat kan, maar ik vertederde hem op een of andere manier. Van dat jongetje, daar moet ik op letten, weet je wel. Want die loopt... Er is wat mij. Ja, maar die loopt ook nogal wat te showen en te doen. En volgens mij ziet hij al die... En veel drinken en gek doen. En volgens mij ziet hij de gevaren niet allemaal van wat hier allemaal speelt. En dat klopt ook, want ik was een keer in Sneek bij een optreden in de manege. En toen trad het voorprogramma op, Phony and the Hardcore. En ik kroop dan op het podium. En dan ging ik een showtje doen voor de microfoon. Een beetje staan playbacken. Ja, ik was een baasje wat toen. En dat viel kennelijk verkeerd bij een paar grote jongens in het publiek. En na afloop van het concert, Herman was geweest. Ik loop naar de uitgang met een paar vrienden. En in één keer staan er een paar van die jongen van... En toen kwam die bodyguard van Brood, die klom over het podium. Die kwam van achteren, vanuit de kleedkamers. En die zag dat. En die dacht van, dat jongetje dat gaat straks problemen krijgen. En hij haalde mij de weg. En zo belandde ik in de kleedkamer bij Brood. En later, waar ik dan ook op... Iedere keer zei hij, kom maar even mee. En dan zat ik bij Herman dus in de kleedkamer. Maar contact met Herman... Nee, Herman had alleen maar oog voor vrouwen in die tijd. Meisjes. Dus goede gesprekken in dat opzicht. Nee. Maar zijn vaderrol, dat moet je ook zien als een gevoel. Zijn manier van de waan, zijn leven. Ja, zijn trappen tegen alles wat correct is eigenlijk. Ik vond vooral in zijn uitspraken, daar vond ik altijd heel veel troost. Want dat is het woord, troost. Omdat hij altijd hij relativeerde heel veel dingen. Hij keerde soms dingen om. Hij zag overal de betrekkelijkheid van in. En dat poneerde hij ook zomaar. En dat sloeg. Ja, dat pakte ik wel. En dat vond ik heel indrukwekkend. Dat deed me heel veel. Vooral die uitspraken. In combinatie met zijn muziek. En dan hebben we het vooral over de eerste platen. Street en Sprits. En daarna was het bij mij eigenlijk wat hij na zijn Amerika-avontuur in 1979, 80 heeft gemaakt. Dat heeft nooit meer voor mij dat gevoel. Maar misschien komt dat ook wel omdat je toen jonger was. Nou, en ik blijkbaar behoefte hier om een type als Herman Brood en een voorbeeld. En misschien dat het in sexy zandje dat misschien wel heftiger is dan een Pierre Letter. Dat ken ik nog. Klopt. En veel mensen die ik sprak in de interviews voor het boek. Hè, iemand als Gilbert, maar ook Aldo Koops uit Drenthe. Die ervoeren datzelfde gevoel. Hè, van die eerste platen. Dan word je geraakt. Je bent nog jong. En ja, daarna wordt het anders. Nou ja, en even eerlijk wijzen. Dat we misschien wel Herman Brood zijn beste hier. Toen wie hij er nog goed bij, scherp. Creatief, heel creatief. Heel bot. Want hoe stoer misschien klinkt, maar die drank en die drugs dat had hem natuurlijk net goed dienen uiteindelijk. Nou, dat blijkt wel. Ja. Dat blijkt wel. Het leven kosten. Ja. Maar daar heeft hij bewust voor gekozen. Heb ik begrepen. Maar los daarvan, zijn laatste jaren weer net zijn beste jaren. Nee. Dus misschien had hem ook wel in zijn beste jaren getroffen. Dat weet ik. Ik weet dat wel zeker. Ik schrijf ook in het boek dat ik denk dat dit zijn meest creatieve jaren waren. En hij heeft zelf ook dat soort signalen afgegeven. Hè, Wie hij toen al met zijn kunst bezig? Alweer toch vooral muziek? Nou, hij tekende toen heel veel. En hij had zo'n eigen type, dat was dan Otto. En hij had in de
Nieuwsblad van het Noorden, dan kwamen zijn tekeningen te staan. Dan verdiende hij ook een paar centen mee. Maar het was vooral tekenen wat hij in die tijd deed. En toen stond muziek bij hem nog heel erg hoog. Hij had ook nog een wereld te veroveren daarin. En zijn creativiteit daar nog in te uiten. Later is die schilderkunst erbij gekomen. We gaan weer muziek draaien. White Honey. Nothing going on in the city. Prachtig nummer. Ja, gewoon een favoriet. Of ik word symbolisch voor die tijd, denk ik. Hè? Ja, maar ook een favoriet. Ja. En niet in het minst omdat de drummer van de Oerwild Romance, Peter Walrecht, vervolgens ook bij White Honey aan de drum is geslagen. En die man die heeft een tempo en een power in zijn drummen zitten. Dat is ongeëvenaard. Nog. Nothing going on in the city. White Honey. We draaien Joert omdat ik Meijer ten Zuidhof te gast heb. In verband met een prachtig boek. Een chokboek noemen we dat op zijn Friesk. Maar we hebben een pagina's met hele mooie levensverhalen van heel soort verschillende mensen. De titel is Streets, omdat Herman Brood's Wild Romance en dit album, zijn debuutalbum overigens, zoals Herman Brood, centraal staat. En als reden trieën eigenlijk al die verhalen proberen het Bob wetten te krijgen. Maar even want ik ga wat recensies lezen door dit boek. En een heel paar recensies had over de Groninger jaar. Maar doe moest benadrukken dat het eigenlijk een boek is over Herman Brood en het noorden eigenlijk. Hè? Hoe verhoudt zich dat? Want we kennen natuurlijk Brood vanuit Zwolle, Assen, Greens had hij wat omhang. Hier had je een speciale band met Friesland, hoor. Nou, ja, speciale band met Friesland. Er liepen her en der lijntjes met Friesland natuurlijk. Dat was al voordat Street uitkwam. Want hij heeft nog de Flash and Dance Band opgenomen. Dat was zijn eerste volgens mij. Ja. Als je te praten over de eerste solo-LP, was dat deed hij samen met Hans Lafayette. En die is bij Wobbe van Zijen, onze Wobbe, is die plaat opgenomen. Ja, en even want daarna kwam Vitesse. Nevens mij. Ja. En daarna pas Herman Brood Klopt. en his Wild Romance. Nou, je bent aardig goed ingelicht. Ik ga weer in mijn huis bekijken zitten. Ja. Nee, maar op de volgorde even. Ja, klopt. Sketsen, Ja, hoor. klopt. En zijn hele periode. Sterker nog, hij heeft na Vitesse heeft hij ook nog een album weer opgenomen met QB and the Blizzards. Kid Blue. Een van de betere albums, vind ik. En dat was een eenmalig verhaal. En toen heeft hij besloten om zelf maar te gaan. En toen is die demo opgenomen. Maar hij is vooral door Herman van Boeien van Vitesse geïnspireerd om... doe het maar. Ga voor jezelf beginnen, joh. Waag de sprong. Je hebt alleen maar wat apparatuur nodig en wat muzikanten. En dan gewoon gaan. Niet te moeilijk doen. Dus... Want in het boek had je een aantal Friesen ontwikkeld. Piet Kok, Gilbert Terpstra, Ritko van Vliet en nog een peer. Piet Redanus. Ik nog. En dat ben misschien, Gilbert hier wel even als voorbeeld. Maar dat maak ik Piet Kok had een mooi beschouwend artikel van lezen eigenlijk. Ja. Dat ben ik misschien die al je behept binnen met dat Herman Brood. Ja, wat is het eigenlijk? Gevoel? Of is Herman Brood juist het symbool van die periode? Herman Brood was het symbool voor die periode. En hij liep natuurlijk... Ja, daar liepen toen in het noorden natuurlijk allemaal lijntjes van studio's. Ik noemde het verhaal van Wobbe. En dan toevallig dat Piet bij Wobbe werkte, Piet Kok. En mee mocht naar de presentatie van de Flash and Dance Band. En zo met de QB-garde in aanraking komt. En als je dan weer terug gaat naar Assen, daar gebeuren dan ook weer dingen. En ja... Het noorden eigenlijk. Hè. Pas in het jaar 1980 of zo, toen 79, 80, toen Herman dus over de Afsluitdijk ging. Toen was dat verhaal het exclusieve noorden. Dat was wel over. He, ze reden ook altijd wel vanuit Noord-Nederland naar de Randstad en naar Brabant en zo om op te treden. Maar uiteindelijk ze gingen altijd weer terug naar het noorden. En dat was toen op een gegeven moment over. Wat mij ook opviel bij de interviews die ik deed, dat er overal lijntjes liggen met muzikanten, van oorsprong Groningen muzikanten, die uiteindelijk in een Friese band terechtkomen. Iemand als Klaas Post bijvoorbeeld, die bij Social Security komt te spelen. En later de jazzpolitie weer wat bekender.
Het is dat we 3 losse provincies hebben in het noorden. Maar je zou bijna kunnen zeggen, als het om de muziek gaat, dat het dat het bijna één blok is. Zoals je in het zuiden van het land en in de Randstad ook van die muziekstromingen had. Hè? Want het was niet exclusief Groningen geweest. En het noorden. Want er gebeurde natuurlijk rondom Eindhoven gebeurde ook een heleboel. En rondom Den Haag. Maar ik merk wel dat dat aparte clubjes zijn. Aparte scenes, zeg maar. Herman Brood zei het heel mooi. Je hebt op een gegeven moment de Diekoer, letterlijk, richting Amsterdam. Ja. Bist hem volgen? Of hier toen al wat oorstoon? Nee. Toen had ik al wat afstand. Want Toen was die fan, hè? Maar al die posters in jou. ja, maar goed, dat was nog net in de Groninger tijd. En dat is natuurlijk niet van de een op de andere dag zaten ze. Dat is allemaal wat geleidelijk gegaan. Maar toen het album Cha-Cha uitkwam, de live LP, toen was het voor mij wel gedaan eigenlijk. Want toen vertrok Herman naar Amerika. En toen kwam hij terug met een album Go Nuts. Ik weet niet of je dat kent. Net goed, nee. Hou er zo. Ja. Daarom zit ik net in de horen. Nee. Nou, dat vond ik wel zo'n belabberd Ik heb album. de titel eens voorbij komen, jongen. Ja, dat is wat zo. Het verhaal gaat. Maar goed, daar zijn natuurlijk verschillende versies. Dat Herman zich daar heeft laten overhalen om van zijn ritmesectie, dus de bassist en de drummer, was allemaal te slecht. Dat moest vervangen worden door Amerikaanse studiomuzikanten. En ja, dat de Amerikanen een soort wig dreven tussen Herman's bandleden. En Danny Lademacher was dan nog wel akkoord voor de Amerikanen. En dat heeft de band uit elkaar doen drijven. En vervolgens een heel slecht album is er afgeleverd, waarin de koppen van die muzikanten wel op de hoes geplakt werden. Maar vervolgens zijn het allemaal Amerikaanse studiomuzikanten. En je hoort het. En ja, ik als fan van het eerste uur, waarin gewoon de rauwe straatmuziek eigenlijk is het. Ja, dat kan gewoon niet. Dat kon gewoon niet. En ik was ook heel blij toen Herman weer terug naar Nederland kwam. En toen hij eigenlijk weer opnieuw moest beginnen. Want hij werd ook door de media uitgekotst. En toen bracht hij dat album Wait a Minute uit. Heel rauw weer. Dat hij toch weer die kant koos. Want ik vond Herman op zijn best als hij het moeilijk had. Ik dan net altijd zo in de keuze. Jij zegt het, ja. Ja, dat zou. Altijd zo. Het maakt wel een hoop creativiteit los. Ja. In de blues zie je dat natuurlijk ook. Er zit altijd wel iets van drama achter. Ja. Je zoon had als die verhaal je best fan, posters ophing, je idolaat van zo'n man. Nou, ik denk die pakt voor een cursus gitaar spelen, jongen, piano spelen, whatever. Die wordt tourmanager, die gaat de muziek in. Maar dat was net niet. Dat was een hele oorslag naam. Dat best in sociaal werk te lonen kwam. Die een hele werkzame leven eigenlijk. Ja. Alhoewel, maar ik moet even hier een voetnoot erbij zetten. Toen hast ooit bij de Giro werken. Bij Jansje Giro, hè? Ja, ook nog, ja. Ja, maar dat vooral even benemen. Die was er vaak niet en die kwam ik dan wel in het nachtleven weer tegen. En dat De was Herman Brood van Friesland, even plat zijn. Goed, maar ik ben muutje, je meestal melk of vergelijking, maar dat is de naam, Jansje Giro. Toen was het met Jan Giro dus werken. Ja, klopt. En wij waren toen allebei al, natuurlijk zeker, behoorlijk in het nachtleven, in de kroegen. En we kwamen elkaar ook wel tegen. Maar dan waren we in Maarten West ooit? Nee. Ja, wat zijn maten? Ja, nee, wij kenden elkaar vanuit de Giro en we kenden elkaar vanuit de stad. Maar dat we nou zeiden van we gaan eens even met elkaar om de tafel, dat hebben we nooit gedaan. Nee, maar qua levensstijl. Qua levensstijl klopt het wel. En daarom kwamen we elkaar ook altijd tegen in het Bollehuisje in de Hoogstraat. En als er een paar dames bij waren, dan keek hij me zo aan van is er nog wat te regelen? Zo. Ja, mooie avonturen met die man. Ja. Goed, maar maar die ging all the way, hoor. Jan Giro. Ja, die ging echt all the way. Want ik heb hem wel een keer met zijn kind van de flipperkast af moeten halen. Die helemaal niet meer op zijn benen kon staan. Maar het was inderdaad in diezelfde tijd was het Herman Brood verhaal speelde eigenlijk ook nog. Beide net een hele lange carrière bij de Giro, hoor. Nee. Toch even het punt weg, nog even naar tafel. Want doe best het sociale werking hier. Mm-hmm. Wat wie daar de oorleving van? Er best dus net de muziek in je rollen. Ik heb een tijdje gedrumd. Want ik wilde drummer worden. Drummen, dat vond ik altijd fantastisch. Dus ik had een drumstel gekocht in Sneek.
drumles gekregen van iemand van het Fries Orkest. Ik weet zijn naam niet meer, maar toen zat ik te drummen op zolder. En mijn buren die begonnen 's nachts te klagen dat ik dronken uit de stad kwam. En dan knoerd had zat te drummen. Dus er kwamen klachten en ik had vervolgens ook geld nodig. Nou ja, dat drumstel dat leverde wel weer geld op. En uiteindelijk wilde ik eigenlijk wel artiest worden en zanger. Herman Brood, hè, vooraan. Nou, dat ging niet lukken, want een paar jaar later werd ik ziek. Kreeg ik angstklachten. Waarschijnlijk heeft dat ook te maken met dat ruige leven wat ik heb geleid. Tel maar adoptie daarbij op, maar, de aard van het beestje. En toen kreeg ik dus straatvrees. Ik weet niet of je dat kent. Straatvrees. En dat heeft mij een jaar of 7, 8 aan huis doen kluisteren. Dat ik echt ook helemaal nergens meer kwam. Ik durfde niet meer te reizen. Kluizenaars bestaan dus. Ja, het was een verschrikkelijke tijd. En ik werd er gewoon 100% afgekeurd bij de Postgiro. Dus ik moest eruit. En er werd gezegd van dat komt nooit meer goed met die jongen. Dat zit zo diep. Ik dorste niet eens meer naar de hoek van de straat, naar de sigarenwinkeltje of zo. Of naar de supermarkt. Ik was volslagen gehandicapt. En toen werd ik 100% afgekeurd. En toen zei de bedrijfsarts, die zei tegen mij van... je bent een slimme jongen, maar het zit bij jou heel diep. Je krijgt van mij carte blanche om aan je eigen dingen te werken. Je blijft gewoon altijd de dekking houden van de Waaijong. WO heet dat? Nee? Ja, de Waaijong. Ja, de Waaijong. En maak je eigen carrière. En toen ik weer wat kon, ik ben gaan sporten. Toen ben ik in buurtwerk terechtgekomen, vrijwillig. En vanuit de vrijwilligheid kwam de gemeente Leeuwarden. Die zocht de sport- en recreatiewerkers. En dat ben ik gaan doen. En toen dacht ik van, en nou ga ik ze vragen of ik ook al een soort contractje kan krijgen. En dat was mijn eerste betaalde arbeid. En vanuit het sport- en recreatiewerk viel ik op bij het jeugdwerk in Leeuwarden. En die zeiden, goh, maar jij kan wel aardig met die doelgroep, hè, met die vervelende pubers van 15 en 16. Wil jij jeugdwerk gaan doen en met een omgebouwde SUV-wagen door Leeuwarden gaan rijden op de plek en bij de parken en zo en die jongeren opzoeken? Dat lijkt me te gek. Mag je die SUV-wagen ook gaan bouwen, zeiden ze. Dus die SUV-wagen stond bij ons voor de deur, bij mijn gezin, toen nog gezin. En die heb ik zelf met een aantal graffiti boys hebben die opgespoten. En we zijn die zomer gaan toeren door de stad. Op straat. En toen was ik ineens jeugdwerker. Straatjeugdwerker. Hier heb je het weer, de street. En toen heb ik van mijn angst mijn uitdaging gemaakt. Dus ik stond echt tot 's avonds laat in de parken. In het donker bij de suipende jeugd om ze in het gereel te houden. Ik organiseerde activiteiten. En zo ben ik eigenlijk gewoon erin gerold. En het UWV, wat mij had afgekeurd, die had gezegd van... Goh, we bewegen mee met jouw ontwikkeling. Nou, hoe mooi is dat, joh? Dat zou... Wat een vertrouwen. Ja. En ik merk dat er nu een omslag komt bij het UWV. Want het is een flink wat jaren heel strak geweest. Maar als ze zo met arbeidsongeschikten omgaan, dan is er nog hoop. Hè? Dan kun je toch wel mensen weer motiveren, activeren. Maar ga uit van wat mensen zelf kunnen. Geef ze ruimte. En jou is het vertrouwen dus. En vertrouwen. Ja, en dat was voor mij heel erg belangrijk. Want zodra er een moed bij kwam, dan werd ik weer bang en dan bam. Ja, zo ben ik dus in dat hele welzijnswerk terechtgekomen. En mensen vind ik sowieso interessant. Dat is met dit boek ook weer gebeurd. Ik was vooral geïnteresseerd in hun levensverhalen. Van waar kom je nou vandaan? En wie is je vader, wie is je moeder? Hè? Zei Jorgen Reeman. Zoiets. Dus... En voor de jeugd betekende dat ik over veel dingen met ze mee kon praten. Want ik had natuurlijk ook een turbulente jeugd. En ervaringsdeskundige nemen. Ja, zo noemen ze dat. Ja, klopt. We gaan weer muziek draaien. Plant, Skid Row, original. Ik lees maar even de hele titel voor. Herman Brood featuring Hedy van der Laan, Eddie Karma on drums. Muziek geschreven door Gerrit Veen. Bassist van de Oer Wild Romance. Niet onbelangrijk.
Daar gaan we naar zitten luisteren. Wat is dit voor plaat voor jou? Dit is een van de beste platen die ooit gemaakt is. Die is van Plant. En Plant kwam ook uit Groningen. Die viel onder het Groningen Springtij. Is ontstaan uit een ander bandje. Maar ik ga het niet uitspreken. Pro-Negative. Ik kan die naam niet zo goed uitspreken. Maar daar is het uit ontstaan. En een aantal mensen die dus bij Brood hebben gespeeld in de tijd van Street. Die zaten ook in Plant. En dit album... Dit is van zo'n grote klasse. Ik vind het gewoon echt fantastische muziek. Ook al is het totaal niet te vergelijken met het album van Herman Street. Maar Gerrit Veen, de bassist, die ook bij de Oerwoud Romance begon, die speelt erop. Rudy Lensen. Nou ja, je noemde ze net allemaal al. Hedy van der Laan. En Plant stond in het voorprogramma in de Prinsentuin. Ook nog van het concert met Herman Brood. Er zijn ook nog fantastische foto's van Risco van Vliet. Die daar hele mooie foto's van heeft gemaakt. Maar dit album is gewoon funky. Het is geen rock. Het is echt een funky album. En het klinkt fantastisch. Ik vind dat het album eigenlijk wat te weinig eer heeft gekregen. Ze zouden het eigenlijk opnieuw uit moeten brengen, vind ik. En dan nog eens een keer proberen. Want er staan echt gigantisch goede nummers op, hoor. Het boek, Laat je van me. Ik had me heel veel plezier lezen. En want ik ben van een oudere generatie, maar ik ga wel een toefje van de jaren 80 nog meemaken. Dat weer een prachtige tijd. Dus dat is ontzettend leuk om Oh ja, welke generatie ben jij dan? Ik ben van bouwjaar 68. Dus ja, mijn puberteit wie late 80's een beetje. Dus ik had hem wel wat was de punktijd al voorbij? Ja, heel. Ja. Ja. Pistols nog wel kocht en dat soort dingen. De Dead Kennedys. Maar dat er dan eigenlijk al een beetje op zijn eind. Dus de New Wave vooral. Ja, klopt. Dit boek vertelt denk ik iets eerdere periode, hier in 80. Best er in slag om een aantal mensen onder het wit te krijgen. Onder andere Peter Bootsman, dat weer volgens mij nog een hele klus. Ja. Maar ook de broer van Herman Brood had toen onder het wit. Riske. Ja, is mijn oren worden, even twee namen eruit pikken, is het verhaal compleet worden verdiend gevoel? Of hast nog een paar mensen nog wel op tegen die net meer leven of niet net wonen? Is mijn oren worden, is het clear voor jou? Ja, ik miste er nog één, maar ja, die meneer... Nee, maar 100% is het nooit helium. Maar is het verhaal verteld, vind ik gevoel? Dit verhaal over die periode? Ja, was die nog holle hier? Ja, zeer zeker. Zeer zeker. En je kunt je kunt het aanvullen, want er waren nog wel een aantal mensen in leven die ik had willen... Hè, iemand is Jan Akkerman, maar Jan zei van... ik ga mijn eigen bio schrijven, dus daar bewaar ik dat lekker voor. Maar het verhaal is wel compleet, ja. Nee, dus als een indruk gaat worden van die periode, het leven, maar ook de muziek zien. Maar ik denk dat het wat breder is zelfs. Ja, nou dat is die meeste meisjes in zo'n periode en hoe de tijd heel dwingend is vaak daarop. Dat helst wel uit dit boek wij, hè? Ja, dat zijn ook de reacties die ik terugkrijg. Van je hebt echt de sfeer en de tijd van toen beschreven aan de hand van de verhalen van die mensen. En het is gewoon heel erg leuk om dat weer eens voor de mensen die het hebben meegemaakt, is dat leuk om dat weer eens even terug te halen. Hoe weer dat voor jou? Want ik bedoel, ik is naar meesten door interviews en dan is naar huis. Hoe zit het dan in een auto? Ik heb ook een aantal mensen online, want het was in de coronatijd. Ik heb ook een aantal mensen via videobellen heb ik geïnterviewd. Ja, dit was voor mij een roadtrip, ontdekkingstocht. Je moet je voorstellen dat je als 15 jaar voor het podium staat in het jongerencentrum Prom 15 voor Herman Brood. Met zijn Wild Romance van toen. Met Peter Walrecht, Gerrit Veen. Dat je weet dat Rob ten Bokum, de gitarist van de Bintangs, meegespeeld op de Street. En vervolgens zit je als volwassen kerel die mannen te interviewen. Je helden van toen. Dat is toch wel wat. Ja, dat is de mooie kant. Maar de helft jeugdherinneringen omheen. Die misschien ook wel eens pijnlijk wijzen kunnen. Die mix hè, van... Nou, pijnlijk niet. Nee, pijnlijk niet. Nee, pijnlijk niet. Nee, want wat ik zeg, de periode internaat voor mij was te dragen door de aanwezigheid van het jeugdcentrum Perron 15 en door al die leuke bands en dan speciaal door Herman Brood. Dus als ik terug ga naar die tijd, dan is het meer melancholisch dat ik denk van, goh, ik zou daar zo wel weer in willen stappen, joh. Waar is de tijdmachine?
toch een beetje... En dan neem ik jou mee, want dan kan je... dan kan je... Dan is nog een beetje hingeblur. Dus? Jawel. Maar dat is Jawel, maar de mannen die ik interview ook, dan kom ik weer bij Gilbert terecht, maar die heeft ook nog steeds die hang naar, terwijl hij met hele nieuwe dingen bezig is, hè? Allemaal verschillende bands. fantastische muzikant. Ja, en hij doet heel veel verschillende dingen, maar zijn liefde voor die periode en de muziek uit die periode, die volgens mij is dat, blijft dat. Dat blijft. En dat geeft hij ook aan, maar de anderen geven dat ook aan. Van het was een tijdsbeeld waarin je gevormd werd. Waarin er iets met je gebeurde. En ik draai wel nieuwe muziek hoor, echt wel. Want ik zie je kijken, zo van... maar de meeste muziek die ik opzet, die gaat dan toch wel weer terug naar de jaren 70. Dat ik mooie muziek maken toen. Ja, ik heb het over Ted Nugent. Ik heb het over Rocky Mountain Way van Joe Walsh. Ik bedoel, dat zijn toch allemaal... Fleetwood Mac. Dat zijn toch allemaal albums, daar kun je toch niet meer omheen? We kunnen de hele top 2000 daar Go-Go kunnen we hier wel even doen, joh. Ja, mooi. Wil je nog even? Ik ben ervoor. Wie een boeiende periode. Zeker die jaren 70, 80. Een beetje een kantelpunt. Ja. Vind ik sowieso in de mode, in de muziek. Hoe dat al hier werken. De nasleep van de jaren 60 natuurlijk. Laten we eerlijk wezen. Goed, boeken Zuid. En wat nou? Nou, ik ga eerst nog even genieten van het succes van dit boek. Want wat ik zeg, de eerste druk, dat had ik je al eerder verteld, de eerste druk is er bijna door. En dan kom ik, en dat in 1,5 maand tijd. En nu moet ik dus gaan uitvogelen van wat wil ik. Maak ik er een exclusive van. Dus dat ik het behoud bij die eerste oplage. En dat het een collectors item wordt. Of zeg ik van, zolang er nog vraag naar is, toch maar een tweede druk. Maar ja, je weet niet hoe lang dat dan duurt. Daar ben ik nog niet over uit. Dus ik zit nu nog echt wel te genieten van dit. En het is allemaal, wat ik zeg, het is allemaal razendsnel gegaan. Maar dat ik ooit weer de pen oppak en verder ga schrijven een keer aan een ander boek, dat is wel zeker. Er komt weer gewoon een trailer, zeg maar. Ja. Ja. Eerst in biografie, nou dit. Precies. En dat het human interest wordt. En dat ligt ook wel voor de hand. Haast trouwens uit de kringen van brood. Wat er van oer is nog. De familie, de management, kant, muzikanten. Haast daar een protte reactie van gekregen. Want de recensies ben lovend. De meeste mensen met praat haast ben ik heel enthousiast. Maar ik uit die kringen, wij bijvoorbeeld zo'n Koos van Dijk, ex-manager. Daar heb ik regelmatig contact mee. Via WhatsApp en de telefoon. Nou ja, Koos van Dijk die brengt dus de demo uit in het nieuwe jaar, in 2023, van de Street. De Wild Romance en Herman Brood, die hebben voordat Street gemaakt werd, hebben ze in Assen, in de studio, hebben ze een aantal nummers opgenomen om als demo aan te bieden bij een platenmaatschappij. Die demo is uiteindelijk bij Jan Schuurman, de producer van de Soundpool Studio, terechtgekomen. En die heeft het album Street in elkaar gezet met gastmuzikanten. Maar die originele demo, dat zijn 6 nummers. Die wordt in 2023 uitgebracht op Spotify. Er komt een EP. Is helemaal geremasterd. Prachtige nummers. Heel laid back. Pop-it. In een hele andere vorm. Nou ja, daar heb ik het met Koos van Dijk natuurlijk wel over. Want we hadden ooit het idee van kan dat gelijk opgaan. Hè? Het boek met de demo. Dat versterkt het elkaar. En nu loopt dat wat uit elkaar omdat ik eerder klaar was met het boek. Maar Koos, die is, zover wat ik ervan weet, vindt hij het boek fantastisch. En het enige wat hij miste was volgens mij waarom hij zelf niet met zo'n mooi portret erin stond. Maar ja, verschil moet er blijven, zeg ik dan tegen Koos. En er is altijd nog een boek op Koos Krul. Ja, maar Koos heeft... Nou, dat was ook mijn keuze om de Koos daarin wat kleiner te positioneren. Omdat ik nu niet wilde dat al die mensen die in het verleden al in boeken hebben gestaan, altijd iets vertelden over Herman, dat die nu dus niet prominent naar voren kwamen. Dat verhaal wie misschien ook al verteld. Al 10 keer. En dat heb ik Koos ook uitgelegd, dat begreep hij. Ja. Dat was Dit prima. is geen herhaaloefening oer alle boeken. Niet al hoe Herman Brood verschijnt binnen. Lijkt daar heel duidelijk over wezen. Dit is echt een nieuwe invalshoek. En we hadden al een keer geconstateerd, maar daar eindig ik dan dit verhaal ik maar even mee. Het is vooral een tijdsbeeld. Ja. Nou, wat zult wij? Het begint een beetje jouwwijs de jaren 20 tot jouwwijs de jaren 80 heel grof zijn. Ja, en wat mij nog opviel en waar ik nog even extra werk van moest maken, was bijvoorbeeld dat
ik gaandeweg erachter kwam dat er heel weinig vrouwen in die scene prominent waren. Die waren of vriendin of groupie. En ik wilde in mijn boeken wel ook de dames aan het woord laten. Nou, daar heb ik heel veel moeite moeten doen. Dan kom je bij een achtergrondzangeres. Ze staat er gelukkig in. En de ex-vriendin en de moeder van het kind van de oudste zoon van Herman. Maar de rest wilde niet praten. En er waren geen vrouwelijke bassisten. En er waren geen vrouwelijke gitaristen nog. En het was echt een mannenwereld, de muziek van toen. Als je kijkt wat er nu op het podium staat, dan is het niet zo vreemd meer dat er een vrouwelijke bassist of een vrouwelijke drummer. En toch wilde ik dat evenwicht graag in dat boek hebben. Nou, er zijn er nu 2 in. Tussen de, weet ik hoeveel mannen. Nog in je plaat again. The Meteors. Van Hugo Sinsheimer. Wat Ja. is de plaat? Omdat ik dat hun beste plaat vind tussen al hun nummers die ze hebben gemaakt. En de Meteors was ook van de begin 80, ergens in de 80e jaren. Ook Gerrit Veen, de bassist van Brood, heeft weer bij de Meteors gespeeld. Maar de Meteors was toch wel een bandje met een heel eigen geluid. En ze hebben een paar prachtige nummers gemaakt. Waarvan ik dit nummer, Together Too Long, het allermooiste nummer vind. Dat is een persoonlijke keus. Dank u wel. Graag gedaan. I'm a traitor. I'm a cheat. I've let you down.